Ja, het is vandaag 29 november 2017. Dus we zien momenteel, het is 8:53, 1,4 graden buiten. Hier in Zeeuws-Vlaanderen en 14,5 graden binnen. Voilà, dus nu ga ik even naar de buurtwinkel voor te zien als er brood is. Voilà, we zijn buiten. Even naar de buurtwinkel van Vogelwaarde. Ja, het gebeurt natuurlijk altijd dat een mens juist iets niet meer in huis heeft. Dan is het toch wel handig als je weinig tijd hebt van vlug naar die buurtwinkel te gaan. Hier de straten van Vogelwaarde. Ja, de buurtwinkel is ongeveer kilometer en een half ver. Voilà, ik kom hier aan de buurtwinkel Attent. Dus de winkel is natuurlijk al open om 8:30 deze morgen. We zijn er bijna. Voilà. Dat bedoel ik. Ja. Voilà. Jammer genoeg geen Frans brood. Dus het is toch terug ingepakt brood. Voilà, en nog de jus. Wat gaan we nemen? Multivitamine. Voilà, dat was het. Meer hebben we niet nodig. Voilà, ik ben thuis. Dus we hebben hier gekocht. €6,60 in totaal, dus goede melk. Dus die melken, dat is toch een hele goede smaak. En dat kost ongeveer, ik dacht iets van een 86 of 87 cent. Dus dat is zeer goede melk. Dan de multivitamine. Laten we zeggen €1 een stuk. Dat is ook wel gezond. Alle dagen een glas drinken daarvan. Ja, en dan helaas dat brood. Er is weer al geen, laten we zeggen, vers brood beschikbaar.
allee, een Frans brood of toch een brood die direct zo uit hun oven komt. Niet zo van dat ingepakt brood, zoals ik er iets toon heb op andere films. Maar ja, het gebeurt bepaalde dagen dat je geen brood meer hebt, dus je moet doen maar wat dat er is natuurlijk. €2,39 zo'n brood, dat is natuurlijk wel een heel licht brood. En dan dit hier, dat is iets van een 70 cent. Dat zijn zo van die 4 broodjes die je in de oven kan doen. Dat smaakt altijd wel goed, 's morgens. Voilà, dat was het. Dus kleine bijkomstige aankopen hier in Vogelwaarde.